Oké, we gaan nu langs het glas gaan we de föhn erop zetten. En ik ga je laten zien hoe je dit makkelijk kan doen. Het is nu een hele koude dag. Juist dan heb je, als je er een beetje warmte op hebt, dat het glas kan springen. Dus ik doe het bewust ook op een koude dag. Zodat jij ook kan zien dat je dit voor elkaar krijgt. Kijk, en ik zou het laten zien. Het ijs ligt er nog op. Ja, dus het is vrij koud. En ik ga dit nu verwijderen met de föhn. We gaan hem eerst starten. Schildersbedrijf Edens, de vakman voor uw woning. Deze aflevering wordt mede mogelijk gemaakt door Wijzernol. Ook te vinden via social media. Wijzernol, voor het beste schilderwerk. In het scherm kan je de ondertiteling aanklikken als je het niet goed kan verstaan door het geluid van de föhn. En ik ga hem zetten op 600 graden, 650 graden. 630 kan die, ja. Ja, dus nu staat hij eigenlijk op volle max. Hij is nog aan het laden. Je ziet dat hij in temperatuur warmer wordt. Nog bijna. En tot hij bovenaan is, dan is hij eigenlijk op de juiste temperatuur. Je kan in principe al wel starten, dus als je dat wil, kan je dat wel doen. Wat je kan doen, is dat je hier langs het warm maakt. Je moet rustig er langs gaan, zo. En ook uitkijken, want het glas kan heel warm worden. Dus een paar keer er langs gaan. Ik zit nu al op mijn max van temperatuur. Het is nu wat kouder buiten, dus dan duurt hij er wat langer over. Maar in principe kan je al wel starten. Je haalt hem er langs. En dan haal je met de krabber eroverheen. Je kunt een bako gebruiken, maar ik geef zelf de voorkeur om normale krabbers te gebruiken. In mijn e-book leg ik hier meer over uit waarom ik dat doe. De link naar mijn e-book vind je in de eerste reactie. Op die manier blijf je warm houden, maar je moet het niet erop laten zitten. Want het kan zijn dat hij dan te heet wordt. Kijk, je kan eventueel wel blijven bewegen. Zie je? En op die manier haal je dit rustiger langs. En zo maak je hem schoon. Je kan hier ook langs gaan. Die kan je erop zetten. Als je dit voor het eerst doet en je wilt het veilig houden, plaats dan een natte spons in de buurt, zodat je af en toe het glas kunt afkoelen. Ik probeer altijd te bewegen dat je dat ding niet op één plek zet. Want dan kan dat glas knappen. Ik gebruik hier de Wagner Furno 750 föhn die je kan inkopen via de wagnershop.eu van WSB. Straks ga ik de föhn helemaal uitleggen zodat je precies weet hoe die werkt. Kijk, en zo maak je dat rustig schoon. Je kan nu voor de tweede keer misschien nog even langs het glas als je nog niet helemaal tevreden bent. Maar zorg dat je het glas bewaart. Kijk, het voelt nu al vrij heet aan. Het mooie van deze föhn is dat je hem dus kan instellen op temperatuur. Dat is handig als je deze werkzaamheden dus niet vaak doet. En laat hem af en toe even afkoelen, want anders wordt het echt te heet en dan kan hij springen. Straks geef ik nog wat tips als je brede planken moet krabben. Maar vind je deze tips leuk? Abonneer dan snel op mijn kanaal, zodat jij geen fouten hoeft te maken tijdens het klussen en op deze manier geld kunt besparen. Ik ga het aan deze kant ook laten zien hoe je dat doet. Om nog een keer dichtbij, dus je kunt best wel dichterop zetten, gauw weghalen. En dit duurt dan altijd wat langer, want je kan beter het glas beschermen dan dat je te snel eroverheen gaat. En je kunt er dus nu ook korte stukjes doen. Verf verwijderen met een föhn gaat vaak wel sneller, maar durf je het toch niet aan, dan kan je altijd gebruik maken van een afbijmiddel. Je moet daarin nog wel altijd uitkijken dat je niet met de punt van een krabber het glas alsnog beschadigt. Andere kant een keer ook. Soms is de nerf deze kant op en dan ga je daar blijven haken. Dus dan doe je af en toe de nerf die meetrekken naar de andere kant op. Kijk, en dan krijg je hem gewoon mooi schoon. Vind je het leuk om lid te worden van mijn kanaal? Dan kun je hieronder de knop lid worden aanklikken. Voor een klein bedrag per maand support je mijn kanaal financieel, zodat ik nieuwe video's kan blijven maken. Ik zal daar ook af en toe extra video's plaatsen die alleen zichtbaar zijn voor de leden. En bepaalde vragen van leden zou ik mogelijk beantwoorden met een video. Dus klik op de knop lid worden als je de tips leuk vindt. Je ziet dat ik hem nu, hou ik hem gewoon op, omdat ik nu niet meer tegen het glas aankom. Dus dan kan je dat wel doen. Als de snippers op de stenen komen, dan kan je dit makkelijk bij elkaar vegen. Maar werk je in de tuin met aarde op de grond,
Plaats dan een stuk folie eronder, zodat je daarna dit veel makkelijker bij elkaar kunt vegen en sneller klaar bent met opruimen. De droge snippers mogen in de grijze afval. Ik ga je nu wat uitleggen bij de grote planken. Als je nou grotere delen wilt doen, je hebt het gedeelte met langs de randen voorzichtig gedaan. Nou wil je de grote delen doen. Nou dan kun je het beste zorgen dat je de föhn erop doet. Kijk, als je de föhn er alleen maar opzet en dan weer gaat krabben, duurt het veel langer. Ik ga het even laten zien. Ik zet hem weer op zijn max. Heb je materialen nodig voor jouw klus? Denk aan goede kwasten, tape, kit of verf of wat je dan ook nodig hebt. Je kunt deze materialen ook altijd via mij verkrijgen. Stuur daarvoor een e-mail naar info@schildersbedrijfedens.nl en geef aan wat je nodig hebt. Als je ook hulp nodig hebt bij je project, bijvoorbeeld hoe je het werk moet aanpakken, kun je me ook altijd mailen. Maar veel uitleg heb ik al verwerkt in mijn e-book. Ik adviseer je daarom om dat aan te schaffen, zodat bijna al je vragen worden beantwoord. De link naar mijn e-book vind je in de eerste reactie. Nou, je ziet dat het best wel lang duurt om dat voor elkaar te krijgen, omdat je steeds de warmte eraf haalt. Dus het beste wat je kan doen is dus de föhn erop laten en achter je föhn aanwerken. Ook belangrijk is dat je de krabber als het ware zo schuin meetrekt. Als je te veel doet, kan die plank iets te hol zijn en dan krab je eigenlijk net eroverheen. Dus ik doe hem altijd een beetje schuin, dan trek je eigenlijk het beste over de oppervlakte. Wat je hier ziet, is dat eigenlijk de nerven net anders staan, waardoor je er steeds eigenlijk overheen krabt. En dat soort dingen zijn belangrijk dat je de andere kant op gaat doen. Misschien wil je die kleine randjes nog doen tussen die planken. Daarvoor kan je een kleine krabber gebruiken die je op maat hebt geslepen. Of je kunt ook gebruik maken van een platte schroevendraaier, zodat je daar makkelijker tussen kan komen. Nou, dit is voldoende. Dit kun je gewoon daarna rustig afschuren. Dan zit je gewoon eigenlijk al wel op de ondergrond als je dit afschuurt. Ik zou zeggen voor dit ongeveer P100. Zou je makkelijk af kunnen halen, anders P120. En dan heb je mooi glad, heb je mooi ondergrond. En dan kun je van daaruit dat weer in de grondverf gaan zetten. Ik ga je nog één ding laten zien wat je niet moet doen. Nou, hier langs het glas kan het dus snel kapot gaan, kan het snel barsten. Als je een koude dag hebt, maar ook bij warme dagen, als het te heet erop wordt, dan knapt gewoon het glas, dan krijg je een breuk. En dat wil je dus zeker voorkomen. Nou, als je dat dus te lang op doet, dan ga je dit dus krijgen. Ik ga het je laten zien. Hier ontstaat dus een breuk in het glas, maar dat betekent niet automatisch dat er altijd direct een breuk zal ontstaan. Soms kan de warmte zich sneller verspreiden, waardoor het langer duurt voordat het glas breekt. Het betekent dus niet dat het glas heel fragiel is. Momenteel is het winter, waardoor het glas mogelijk sneller afkoelt. Maar in de zomer kan dit probleem wellicht vaker voorkomen, vooral omdat dat vaak de periode is waarin men klusprojecten uitvoert. Hier probeer ik opnieuw het glas te breken, maar je ziet dat het op deze plek niet eenvoudig gaat. Wanneer je de verf verwijdert met een föhn, moet je ervoor zorgen dat je geen zwarte plekken krijgt op je ondergrond, omdat deze vocht kunnen aantrekken. Mocht je toch zwarte plekken krijgen, zorg er dan voor dat je deze zoveel mogelijk verwijdert tijdens het schuren. Het filmpje wordt hier versneld afgespeeld, maar na ruim 3 minuten heb ik deze poging gestaakt. Verwijder alleen zoveel mogelijk verf als je op dezelfde dag opnieuw kunt gronden, zodat het kozijn niet nat wordt, tenzij je geen regen verwacht gedurende enkele dagen. Na het schuren en schoonmaken grond ik het schilderwerk met de Wijzenol STT Ultra grondlak. Deze STT grondlak kan bij de eerste laag op het kale hout worden verdund met 10% terpentine. Voor de daaropvolgende lagen hoef je deze niet te verdunnen.
In dit geval hoef ik deze delen niet te gronden en het kapotte glas is ook niet erg, omdat alles wordt vernieuwd met kunststof kozijnen. Hier zal ik later nog meer over vertellen. Hieronder heb ik wat uitgegraven vanwege schimmel in de binnenmuur en ik zal ook deze handelingen voor je vastleggen. Nu zal ik nog wat uitleggen over de föhn. Nou, dit is de koffer, die komt dan mee en daar zitten wat gereedschappen in. Dit is dus de Wagner Furno 750, dit is dus de nieuwste type, de zwaarste type als het ware. Daar zitten wel dingetjes bij, er zitten wat gereedschapjes erbij. Dit is voor langs het glas, dat je het glas iets kan beschermen. En de punt om wat fijner in de hoekjes te kunnen komen. Nou, dit kun je allemaal gebruiken. Ik gebruik dat niet heel vaak, want ik werk toch het liefst met de föhn die dan open is. Maar dan zou je eventueel kunnen toepassen. En deze is wel handig, want soms doe je het met de krabber eraf halen. Maar je kan met deze kun je mooi doorduwen, dus in de hoekjes waar het lastig is, met het puntje vooral. Dus die kun je zeker toepassen. Deze, die klik je, de stekker die klik je erin. Daarna hoef je hem niet eraf te halen. Dus als je hem nieuw koopt, dan is het meestal even erin duwen totdat je klik hoort en dan is die voldoende. Hier kun je hem instellen, kan ik zo nog even laten zien. Maar dit gedeelte is eigenlijk om te beschermen tegen het hout of tegen eventueel iets wat heel heet kan worden en dan kan schroeien. Dan heb je dit als beschermer als je daar tegenaan komt. Dus dan kun je dat iets beschermen. Maar het kan best zijn dat je in een hoek komt die wat lastiger is. En dan kan je ook dit kapje eraf halen. Dan moet je even alleen dit even omhoog tillen. Dan kun je met een schroevendraadje omhoog duwen. Zie je? Dan heb je hem al iets verder. En doe je de andere kant ook. En dan kun je hem zo eraf halen. En dan heb je gewoon wat meer ruimte. Als je een hoek hebt die wat lastiger is, waar je niet zo makkelijk bij kan komen, dan heb je die ruimte in ieder geval daarvoor. Alleen je moet wel uitkijken dat dit super heet wordt. Dus doe het alleen als het echt nodig is. Maar voor de rest zou ik je echt aanbevelen om die kap er goed op te houden als beschermer. Dus dan moet je even kijken waar dat in past. Zo klik je hem weer erop. En dan is die verder prima. Verder zit er deze stabilisators en die kun je dan weer gebruiken mocht die föhn. Mocht je hem even wegleggen, dan kun je hem dus zo wegleggen, want daar rust hij dan op. En het kan ook best zijn dat je deze keer zo wil gebruiken, omdat je iets daarboven warm wil maken. Nou, dat kan ook. Dit is natuurlijk best wel gevaarlijk als je tegenaan stoot dat hij om kan vallen. Dus wat ze hebben gemaakt is de doos. Daar zit een soort schuifsysteempje op, als je er goed in kijkt. En die zet je dan. Die duw je ertussen, tussen deze en die. Ik doe meestal eerst de ene kant en dan kun je deze doorklikken. Klik je hem tot achter en dan kun je deze gewoon plat leggen. Zie je? Dus laat je die zakken. Kijk, en dan is die veel stabieler. En dan kun je eventueel iets warm maken als dat nodig is om te doen. Dus dit zijn allemaal handige dingetjes om toe te passen tijdens het klussen. Nou, dit is de knop om aan te zetten en ook uit te zetten, ook om af te koelen. Dit is de ventilator die je dan erop hebt voor meer temperatuur of in ieder geval minder en meer temperatuur. En dan kun je hem dus aanzetten en dan geeft hij de graden aan. Dus als je zegt van ik wil minder graden hebben, ga je naar beneden, hou je die ingedrukt zodat je de gewenste temperatuur hebt. Dit is de blower, dus als jij hierop drukt gaat hij naar de minimale stand. En elke keer als je drukt gaat hij 1 verder. Totdat je daar bent. En dan gaat hij weer naar het begin toe. Deze die gaat knipperen als hij de temperatuur aan het bereiken is. Dus als hij niet meer knippert, dan heeft hij de temperatuur bereikt. Dus stel dat ik nou meer graden wil hebben. Stel dat ik hem op 650 graden, 630 wil hebben. Kijk, hoe ver gaat hij. 630, dan zie je dat hij aan het knipperen is. Die is al nu warm, daar is hij warm en daar is hij laatst. Nou heeft hij de temperatuur bereikt en dan kun je dus voor langzaam blazen, krijg je dus dat hij niet te hard blaast, maar wel een temperatuur heeft. Als je nou een oppervlakte hebt waarin je gewoon goed bij kan, je hebt geen glas eromheen of wat dan ook, dan kun je in ieder geval wat harder blazen en dan kun je er meer maximaal gebruik van maken. Heb je gedeeltes waar nog wel glas zit of iets wat kan schroeien, probeer hem dan ook naar beneden te halen. Want
Anders heb je veel te warm. En dan kan er iets kapot gaan of wat dan ook. Dus nu gaat hij naar beneden, zie je. En stel je voor dat je zegt van oké, ik ga stoppen nu. Druk je 1 keer erop. En dan gaat hij in een koelstand. Dus gaat hij helemaal afkoelen. Dan kan hij 3 minuten doen. En dan is hij al vrij afgekoeld. En stel je voor dat je dat dus niet meer wil. Dat je zegt ik wil klaar zijn, ik wil stoppen. Dan kun je hem ingedrukt houden. En dan stopt hij. En dan wil ik je adviseren om hem daarna gewoon rechtop weg te zetten. Dat hij af kan koelen. Maar dan weet je in ieder geval dat je er ook niet tegenaan komt. Soms leggen ze hem wel eens plat. Maar als je dan een ondergrond hebt die misschien warm kan worden of kan schroeien. Dan heb je daar weer schroeiplekken op. Dus zet hem op de grond weg. Of je maakt gebruik weer van je koffer. Dat je deze even tussen klemt. Zo. En dan kun je hem zo op die manier wegleggen. Kan die ook niet omvallen. En is die gewoon veilig weggelegd. Als je een kozijn of deur helemaal kaal maakt, moet je wellicht ook wat houtrot verwijderen of soms wat houtworm. Daarna de schades repareren en vervolgens alles in de grondverf zetten en afschilderen tot dit prachtige resultaat. Deze deur is ook afgelakt met de Wijzernol STT Ultra Hoogglans. En jij kunt dit resultaat ook zeker behalen. Maar dan moet je wel alle stappen volgen die ik in de video uitleg die nu in het midden verschijnt. Als je die video helemaal bekijkt, weet ik zeker dat je nooit meer een schilder nodig hebt. Er komen nog veel meer nieuwe video's op mijn kanaal, waar je ook wat aan zult hebben. Dus abonneer snel op mijn kanaal en gun me een duimpje omhoog als je deze video leuk vond. Ik zie je in de volgende video. Adios!